Goeiedag familie, welkom bij deze uitzending van Kulturu TV. Ja, u ziet het, we zijn onderweg en we zijn wel onderweg naar Johan Adolf Bengel Luchthaven. We gaan een paar bijzondere mensen ophalen, want vandaag is de officiële start van de Lobby 5 week. En wat houdt dat in? Nou, we gaan de mensen van Huizen Asiana, onze seniorenburgers, gaan we zoveel mogelijk deze week in het zonnetje proberen te zetten. En wie doet daar allemaal aan mee? Nou, dat zult u straks zien. Nou, ik heb u net gezegd van wie gaan we dan ophalen. Nou, het is de hele ambassadeur van Lobby 5. 5 dagen van liefde. Welkom in Suriname, meneer Dankjewel. Ja, Rijman. de regen heeft me al verwelkomd, maar nu is er eindelijk zon, dus helemaal top. Ik ben blij om hier te zijn. Ja, man. Wat heeft u bewogen om ambassadeur te worden van Lobby 5? Nou, ik zag de filmpjes over de staat van Huis Asiana en ik was eigenlijk pas van plan in november hier te komen om wat shows te doen. En toen ik dat zag, dacht ik van nee, dit is een noodremactie. We moeten nu handelen als we kunnen niet wachten meer. Dit moet nu gebeuren. Alvast van bigisma et aandrapen als Anokang. Het heeft mijn hart gebroken, eerlijk gezegd, om dat te zien. En toen werd ik gevraagd, zullen we wat gaan doen? Zullen we nu wat gaan doen? Ja, dus ik heb 2 optredens afgezegd in Nederland en ik zeg, ik ben hier naartoe gekomen. Ja. Zo, nee, dan gaat het u echt aan het hart Ja, optredens want het zijn onze mensen, weet je. En het gaat erom, if Uno not doing, gaat niemand het voor ons doen. En ik vind van daarna wil ik iedereen ook oproepen dat iedereen meedoet. Want als we het met z'n allen doen, dan worden we allemaal eigenaar van dit project. En dan is het iets wat wij als mensen hebben gedaan voor onze bigisma. Dat is helemaal zo. Nou, we gaan u blijven volgen de Ja. komende dagen Ik wil straks dat je ook. me las gaat laten, dus komt helemaal goed. Is goed, tot zo. Dat is zo. Ja, Thank you. Oké, dat heeft u gehoord. Wij gaan meneer Rijman blijven volgen. Hij gaat lekker even zijn ontspanningsmomentje hebben. Drukke dagen. Hij gaat meteen beginnen in Jacana. Dus als u erbij wil zijn, wilt u Jurgen Rijman meemaken, kom dan naar Jacana Lobby 5. U ziet niet alleen Jurgen Rijman, u steunt ook de seniorenburgers van Suriname. Ja. We zijn dus al meneer Rijman tegengekomen, die zit al in kannen en kruiken. Maar ik kom nog een bekende Surinamer tegen en ik wil weten wat hij vindt over deze benefiet wat georganiseerd wordt. 5 dagen van liefde voor onze seniorenburgers. Wat vindt u ervan? Heel goed. Om eerlijk te zijn, toch? Ik volg op televisie en radio, de media, ik volg het. En toen zei ik dat jongens, het idee van Jurgen is prima voor de oudjes. Want het is verschrikkelijk wat daar gebeurt in Asiana. Met alle oudjes. En wat men geen rekening mee houdt, iedereen, als je niet sterft, word je een dag oud. En wil je dat hebben voor jou? Of wil je dat hebben voor je oudjes? Toch, ik denk het niet. En daarom roep ik van hieruit alle Surinamers op. Jong en oud, toch? Al is het 10 SRD, al is het een 25 SRD, breng het. Het is voor een goed doel. Het is voor onze oudjes. Het is voor de mensen die hard hebben gewerkt in Suriname, voor ons. Toch? Laten we ze zo gedenken. Toch? Dat ze het een beetje beter kunnen hebben. Want beter hebben ze het nu niet daar. Dank u wel voor uw bijdrage. En ja, dit heeft u dan mogen horen. Wij gaan op zoek en nog steeds op zoek naar de mensen die nog moeten aankomen, die nog naar buiten moeten komen. Blijft u kijken. Spannend. Zo, en ik sta hier weer met één bekende, voor sommigen onbekend, maar voor mij wel bekend, meneer Kalika. Hoe gaat het met u? Goed hoor, goed, dank u wel. Hoe was uw vlucht? We hebben een goede vlucht gehad en we hebben besloten om ook mooi weer mee te nemen. Want het was niet zo best hier. Dus we hebben ons best gedaan. Nou, dat is aardig gelukt, zou ik zo zeggen. Nou, 5 dagen van de liefde, die zijn nu begonnen met jullie aankomst. Waarom heeft u gekozen om hier aan mee te werken? Het begon allemaal met Sewa, wel bekend denk ik wel bij jullie. En toen hij me belde en me meenam door het gebouw van Asiana, het bekende videofilmpje wat inmiddels uit is, ja, dat breekt je hart natuurlijk. En toen besloten we eigenlijk ad hoc, terloops, we moeten iets hieraan gaan doen. En zo zijn we begonnen en gelukkig heeft hij Jurgen bereid gevonden om ambassadeur te zijn van het project. En van het een kwam het ander, we belden bedrijven, we belden artiesten. En we hebben gedacht,
linksom of rechtsom. We moeten onze Surinaamse ouderen eren, respect tonen. Dus we moeten iets gaan doen. En vandaar dat u dus zegt, maar ik kom. Vandaar, afgelopen weken ben ik bijna 24/7 bezig geweest met de organisatie. Schrijven, pitchen, mensen benaderen, bedrijven benaderen. Iedereen ervan overtuigen dat het noodzaak is. Uiteindelijk worden we allemaal oud, toch? Maar je wil niet op deze wijze oud worden. En vandaar. Nou prima, ik begrijp het is nogal warm hier. Ja, is even wennen. U wordt verwacht in Jacana. Ja. Iedereen staat daar te wachten. Jurgen is inmiddels ook al onderweg daar naartoe. Dus wij gaan ook onderweg daar naartoe. Ik ga met je mee. En dan kunnen de kijkers van daaruit verder zien wat er gaat gebeuren. Is goed. Prima. Nou, u heeft het gehoord. Tot straks. Dankjewel. Ik ben Natasja Conrad. Achter de camera staat Boris. Tot zo.